the day. Wat we doen. Are you ready? Klaar voor trouwen, papa, mama? Zeker. Ja. Nou, voordat we starten, welkom alvast. Ik mag jullie vandaag trouwen. Hartstikke mooi. Ja. Nou goed, jij bent er. Ja. Mooi. Ja. Gelukkig is jouw bruid er ook. Louietje. Ja. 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 Welkom vandaag, achterrust. En jij hebt een prinsesje meegebracht. Ja. Hoe heet jij? Hoe heet jij? Anna, wat een mooie naam. En je bent net zo mooi als jouw mama, hè? Ja. Met een feestjurk. Ja. Feestjurk. Die daarom uitnodigen om te gaan staan. En willen jullie elkaar dan de rechterhand geven? Ruud en Luigi, willen jullie mij antwoorden op de volgende vragen? Ruud de Laat, neem je aan tot je wettige echtgenote Luigi en zul je trouw alle plichten vervullen die de wet aan het huwelijk heeft verbonden? Ruud, wat is daarop je antwoord? Ja. Dankjewel. Dat was luid en duidelijk. Ja. En dan kom ik bij jou, Luigi. Neem jij ook aan tot je wettige echtgenote Ruud en zul ook jij trouw alle plichten vervullen die de wet aan het huwelijk heeft verbonden? Luigi, wat is daarop jouw antwoord? Ja. Dankjewel. Ook goed. Dan verklaar ik als ambtenaar van de burgerstand van de gemeente Nijenrijstad dat het huwelijk tussen Ruud en Luigi officieel tot stand is gekomen. Nou, wij gaan even applaudisseren en jullie mogen elkaar feliciteren. Nou, wat feest. Ik heb er nog even een woordje bij, want hele mensen vinden het heel mooi ritueel tijdens de huwelijksceremonie. Want het mooiste symbool van de liefde is een ring. Oh ja. Het is volmaakt rond, zonder begin, zonder einde. Ruud, Luigi is nu jouw vrouw en geef haar als teken van je liefde voor haar deze ring. Welke hand? Deze. Jullie zelf kiezen maar meest. Nou, mooi, Maar hij hoor. past links. Ja. En Luigi, dan mag jij de ring voor Ruud nemen. Want Ruud is nu jouw man. Geef hem als teken van je liefde voor hem deze ring. Ja, hij past. Maar we hebben dan niks op tegen als jullie elkaar nog een keer willen feliciteren, Nee. hoor. Papa, mama. Ja? Ja. Nee, ja. Dezelfde. Jullie hebben dezelfde ring, hè? Ja. Ja. Ja, zij heeft twee, een soort diamantje of iets erin. Ik heb Oh, dat toch. de vrouwenring en de Kan ik mannenring. niet zien van Ja. ver. Ja. Ja. Mooi. Dat is mooi, hè? Mogen jullie even plaatsnemen? Eerst tegen Luigi of Ruud. Ik zal even een foto maken. Mag jij daarnaast tekenen? Ja. Die en die hier dus, hè? Ik heb één ring en mama heeft twee ringen. Oh ja, foto maken. Wel veranderd is dat jullie op dit moment een nieuwe toekomst in moeten gaan als echtpaar, als man en vrouw. En horen jullie bij elkaar. De een is wel de een, maar ook de ander. Soms horen mensen zichtbaar bij elkaar. En met deze woorden uit het gedichtje wil ik de ceremonie afsluiten. Ik heb een mooi voorrecht als ambtenaar dat ik de eerste mag feliciteren. Nu even van afstand, kom zo meteen ook Ja. bij jullie. Dus Luigi en Ruud, van harte gefeliciteerd met jullie huwelijk. Ik wens jullie een heel gelukkig huwelijk toe, dat jullie lang van elkaar en van het leven mogen genieten. Samen natuurlijk met dit prachtige meisje. Anna, hè? Ja. Anna, proficiat met papa en mama. Nou. Hoera, hè? Hoera! Hoera!
Meneer mevrouw De Laat, als getuige en als ouders natuurlijk van harte gefeliciteerd. En dank u wel voor uw bijdrage aan de ceremonie. Ja. En geef het door op Luigi. Van harte gefeliciteerd. Dank u wel. Alicia. Van harte Dankjewel. gefeliciteerd. Dankjewel. Ik moet even... Ik overhandig jullie natuurlijk jullie trouwboek. Oh, is die al jongen? Dankjewel. Dankjewel, pa. Dank je. Nou, echt schoonmoeder. Ja, nou echt is ook Nou, echt, ja. Mother-in-law. Jullie waren. Je hebt een mother-in-law. Hoi, hoi. Hoi.